Sally en Wonder en Reinder. Mooi. Hielke. Zie je van Hielke. Hé, net bieten. Joeke. Zo, skimootje. Ja. Ja, ik weet dat denk ik nog. Ik heb net zeker meer. Skimootje. En dan handschoenen dus straks. De benen, de laatste nog. Ja. Ja, net de zoen kwam, maar dat spel moet niet. Ja. Joeke blijf. Ja, is dat in de... Met deze mag verder, dat is echt goed. Nee, dit is goed. Echt waar, jongen. Ja? Ik geloof het. Dat is soms niet goed. Wie er al. Hoeveel? Ongeveer fjouwen. Bouwen is minder dan fjouwen. Tadaa! Kist het nog Yvonne? Ik ken het nog. Makkelijk. Hé, hey, Bjarni. Ik heb correct wat slobberjoen. Maar ik heb ik nog appels. Is dat in? Nou. Spady. Kom eens. Lekker. Was doe ik hier eentje? Oh, kist erbij. Zo.
ik. Lekker. Ik heb een beetje te volle wetter. Oh. Zit er onder. Wonder. Jek. Oeps. Nou, normaal met er dus een beetje minder wetter in. Zie ik dat de appel, dat je wel even in. Oh, lieg opeten? Zo. Oh, maar. Oh. Nee, daar loopt hij. Nou, krijg ze morgen nog een